Maar je kan het ook niet halen bij mensen die het niet hebben. Zoals we net hebben gezien, de voorgangers. En daar zal je dan andere technieken moeten gebruiken. Dan zul je moeten gaan kijken van hoe kun ik die mensen aan het communiceren krijgen. Je moet begrijpen dat het heel moeilijk is voor mensen met schulden om te gaan communiceren. En een van de dingen die we bijvoorbeeld nu aan het onderzoeken zijn, is dat er heel veel mensen met schulden, die zijn laagtalig. Nou, dat betekent dus eigenlijk dat heel veel van de stukken die wij maken, niet alleen wij als deurwaarders, maar ook rechters, ook schuldeisers, ja, die landen niet. Maar jij zegt nu, en daar, volgens mij ga je ook mee in de openbaarheid, van ik doe het anders en ik probeer op een betere manier en met betere communicatie probeer ik dat voor elkaar. En ik herken het niet van mijn collega's. Nou, er staat een hoofdstuk over de gerechtsdeurwaarder in het boek. Is jouw ambitie niet veel groter dan dat de werkelijkheid is? Dus ik kan de wereld niet helemaal veranderen. Dat zou mooi zijn. Er zijn mensen in deze wereld die denken dat ze dat wel kunnen. Daar ben ik niet bij. Ik hoop dat ik hem een klein stukje beter kan maken. En daar zit bijvoorbeeld bij zo'n onderzoek wat we doen naar laagtaligheid. Landelijk is het 1 op de 6. Nou, de eerste cijfers van het onderzoek is dat bij ons dus de helft is. En daar moet je dus wel wat mee doen. En krijg je ook makkelijker het geld? Nou, je snapt in ieder geval beter wat het probleem is van die mensen met schulden. En daar kan je op inspelen. Dus heel veel kennis binnen de psychologie al hoe je dat dan beter kan doen. En dan kan je of makkelijker je geld krijgen, maar wat voor ons ook wel belangrijk is, als iemand het niet heeft, dan kan je je voorstellen dat het heel moeilijk is om te bellen. Want dan moet je dus gaan bellen met mijn kantoor. Ik heb dat geld niet. Dat wordt geen leuk gesprek. Maar het is voor mij wel heel belangrijk. Want het kan voor mij betekenen dat ik bijvoorbeeld geen beslag hoef te gaan leggen. Als ik dat dan wel, ik wil het wel toetsen. Ja. Ik geloof iemand niet op zijn blauwe ogen. Nee. Nou ja, als er inderdaad blijkt dat hij niet heeft, nou ja, dan houdt het ook op. Ja. In het verleden, want je hebt al een carrière in deze branche, heb je ook voor bedrijven gewerkt die schulden opkochten? Nee, helemaal nooit gebeurd? Nee. Mogen deurwaarders niet. Oké. Want daar wou ik toch wel even naartoe. Want je kan al die goede bedoelingen hebben en heel goed met mensen omgaan en de taal aanpassen en een psychologie gebruiken om te zeggen, moet het anders gaan doen. Zolang er nog schulden worden overgekocht door anderen die dan alles op alles gaan inzetten om die binnen te harken, wat voor effect heeft het dan wat jij doet? Is het moreel, kan het moreel eigenlijk nog, kan het tegelijkertijd opgaan? We willen beter met mensen met schulden opgaan, maar we staan ook toe dat schulden mogen worden opgekocht en daarna met volle kracht worden. Ik denk dat op zich met de verkoop van schulden, dat is iets wat al eigenlijk sinds het begin van ons wetstelsel daarin staat. En wat je dan ziet is dat er de laatste jaren excessen zijn geweest. Nou, ik ken partijen en ik werk ook voor partijen die schulden opkopen, die dat gewoon heel netjes doen. Dus een van die partijen bijvoorbeeld, die heeft onlangs gesproken met Marco Florijn. Die is nu voorzitter van de NVVK, de club van de schuldhulpverleners, zeg het maar. En die willen gewoon in overleg om te zorgen dat zij niet in de, om het maar plat te zeggen, de slechte groep zitten. Ja. En er zijn ook partijen die wat minder tot overleg bereid zijn. Nou ja, dat is dan een kwestie van om dat bij elkaar te brengen. En dan blijft er uiteindelijk een groep over die het netjes doet. Maar werk jij ook neem je ook opdrachten van mensen aan waarvan je weet dat ze het niet netjes doen? Dat weet je pas aan het eind. En ik bedoel, weet je, je krijgt zo'n opdracht en op een gegeven moment krijg je klachten. En dan denk je, wacht even, dit stinkt. Ja, en dan... maar ik bedoel, geld is geld. Dus waarom zou je het laten liggen? Als er geen geld is, dan is er ook geen geld te maken. Dan is er ook geen geld aan te verdienen. Dus dat heeft geen zin. En wat je toch vaak ziet is dat de partijen die dat zo doen, die echt tegen de randjes aan zitten, nou, daar wordt het beslag gelegd wat eigenlijk gewoon niet kan. En daar treedt de beroepsgroep ook gewoon tegenop. Daar worden klachten over ingediend. Maar dat hoor je wel pas achteraf. En het is een zo gecompliceerd systeem dat heel veel mensen niet goed weten dat wat er met ze gebeurt eigenlijk niet mag. Nou, dat is heel goed, want daar gaan we het straks over hebben met Don, onder andere. Maar bedankt, Paul Otter. Ga zitten, we zien je straks nog terug in het debat. Dan nu even de vraag aan het koor om alvast hun plekje te zoeken. Want het is natuurlijk kerst, dames en heren. Dat zouden we bijna vergeten als we het over al deze schulden hebben. Maar het is kerst, dus we dachten van wat beter dan een koor. En we zijn heel blij dat we ze hier hebben. Dat is het Multiculti Gospel Koor All for One. Hier uit Leeuwarden en omgeving. Die nu op het podium gaan. Nou, dan heb ik even kort een vraagje aan jou. Mag dat? Zijn dit nou hoogtijdagen voor een koor tijdens de kerst? Zijn er nog veel optredens? Ja, afgelopen weekend, vrijdag, zaterdag en zondag. En vandaag weer? En de komende dagen ook nog? Ja, zondag doen we met een deel van het koor. En dan echt na de kerst, ben je dan de kerstliedjes ook wel zat? Nee, ik vind ze eigenlijk wel leuk. En wat gaan jullie nu voor ons zingen als eerste lied?
Mary's Boy. Nee? Oh, Angels We Have Heard on High. Ja, gelukkig maar dat je het nog even checkte, want dan zing je wat goed. Dames en heren, All for One. Applausje. Dank u. Neemt u maar de plaats. Ja. Wij gaan verder. En ik ben heel blij dat hij hier is gekomen uit Amsterdam Zuidoost. Verwelkomen we Don Seder, advocaat. Die moet even door het gospelkoor heen. Maar dat lukt vast prima. Don, welkom. Kom hier maar langs. Goeiedag. Welkom, dankjewel. Ga zitten, pak een microfoon. Dames en heren, Don Seder. Don, ook bij jou gaan we eerst even naar een filmpje kijken en dan gaan we verder praten met jou. Dat is goed. En dat is een voorlichtingsfilmpje over incassobureaus. Ik kreeg laatst een incassobrief. Ik snap er helemaal niks van. Moeilijke taal en dreigementen en zo. Ja, zij dus naar consuwijzer.nl. Ja, wat denk je? Staat alles in. Precies wat er wel mag, wat er niet mag. Nou, bleek die incassobrief dus helemaal niet te kloppen, hè. Onterechte kosten. Zoals de hoge rente. Allemaal dreigementen die niet mogen. Mincasso. Dus nu is mevrouw incasso-expert. Dreigen ze met beslaglegging? Checkt ze de incassobrieven van de vrienden, de familie, van de buurtjes. Een incassobureau is geen deurwaarder. Terwijl ze dat natuurlijk net zo makkelijk zelf kunnen. Hi, John. Hey, Ruf. Deze brief klopt gewoon. Deze moet je betalen. Mincasso. Jullie aanmaning klopt niet. Incasso?
Betaal maar alleen als het klopt. Check je incassobrief op Consuwijzer.nl. Mincasso. Ja, dit is eigenlijk interessant, want de overheid hier, Don, die voeren een campagne van klopt het allemaal wel wat er met die incasso gebeurt? Ja. Check dat goed. Ja. Is dat nodig, zo'n campagne? Ja, zeker. Wat je merkt is dat er een hele hoop niet klopt aan incassobrieven. En dat heel veel kosten, oplopende kosten, dat het voor heel veel mensen onduidelijk is wat nou wel en niet mag. En dat daar af en toe misbruik van wordt gemaakt. En dat er meer dan wat er wettelijk mag, dan dat gerekend wordt. Want weet er iemand hoeveel procent incassokosten er gerekend mag worden? Nou, dit dus. Daar heb je het dus nog. Ja. Ja. Ja, want jij hebt samen met je bedrijf, of met je familie een bedrijf, Anti-Incasso, begreep ik? Ja, ik heb samen met mijn neef een paar jaar geleden hebben wij een juristenkantoor opgestart. Dat heette Anti-Incasso. Lekker stevig, omdat we ook zagen dat in de praktijk er heel veel incassobureaus waren. En nu is het wat bekender dan een paar jaar geleden. Toen hoorde je er niemand eigenlijk over. Nu merk je dat dat wel wat bekender wordt. Maar toen de tijd, ja, toen werden er bedragen gerekend waar niemand wat over zei. Nou, ik had mijn rechtenstudie afgerond. Ik zei, nou, daar moeten we wat tegen doen. Dus toen een juristenkantoor. Binnen een paar maanden, niet alleen binnen Amsterdam, maar ook vanuit overal kregen wij brieven. En toen kregen wij door, dit is niet iets wat alleen in de buurt speelt, maar echt iets landelijks. Nou, inmiddels ben ik advocaat en ook vanuit mijn eigen advocatenkantoor ook voornamelijk bezig met mensen die in schulden zitten en alles wat erbij komt kijken. Ja, want wat doe je dan concreet? Ik ben van mening dat ieder wie een schuld maakt, die moet je betalen. Als je iets koopt, moet je het afbetalen. Dat hoort gewoon zo. Wat je vaak ziet, is wanneer mensen niet kunnen betalen of niet op tijd, dat er dan extra kosten worden gerekend. En heel vaak zijn die onrechtmatig. Denk aan incassokosten. Je ziet ook heel vaak dat er geen herinneringsbrief wordt verzonden. En dat mensen gelijk overgaan tot incassokosten. Die trouwens 15% mogen zijn, hoor. Dat jullie dat dan weten. Maar je ziet dat daar heel veel kosten in gemaakt worden. Waardoor op een gegeven moment iemand die een schuld heeft van bijvoorbeeld €100... dat zo heel snel kan oplopen. Vooral ook als het naar de rechter gaat. En als er ook nog proceskosten bij komen. Griffiekosten. Als een deurwaarder beslag gaat leggen. En niet 1 keer, maar 2 keer. Zo kom ik dan heel vaak tegen dat cliënten iets wat begon met een schuld van €100... dan zomaar €900.000, €1.100 is geworden. En als iemand €100 al niet kan betalen, ja, dan is het lastiger om €1.100 te betalen. Hoe scheef is dat? Want dus incassobureaus en mensen die geld willen ophalen houden zich niet aan de regels. Terwijl ze anderen aan het herinneren zijn dat ze zich aan de regels moeten houden, omdat ze moeten betalen, omdat ze een schuld hebben opgebouwd. Eigenlijk is het triest dat er anti-incasso nodig is. Ja, zeker. Tegelijkertijd kan iedereen een incassobureau starten. Dus als jullie vandaag geïnspireerd zijn, dat kan gewoon. Je kan morgen naar de KVK gaan en in tegenstelling tot deurwaarders, waar dus wel het een en ander, waarbij het een beschermd vak is, dus je moet wel het een en ander kunnen aantonen, is dat bij incassobureaus niet het geval. Dat zijn mensen die op creatieve wijze mensen eraan herinneren dat ze geld moeten overmaken. Ja, en hoe creatief? Nou, dat zie je in de praktijk. Dat gaat soms van intimidatie tot aan brieven die onbegrijpelijk staan, tot aan extra kosten. Nou, dat gaat zo creatief mogelijk. En je ziet dat mensen die al financieel aan de grond zitten, steeds dieper in een neerwaartse financiële spiraal raken. Wat zou er wat jou betreft moeten gebeuren in de regelgeving rondom incassobureaus en mensen die schulden proberen te innen om dit soort excessen te voorkomen? Nou, in de wet heb je dus die 15%. En je ziet dat in het regeerakkoord wel het benoemd is dat we iets moeten doen aan misstanden binnen de incassosector. Maar de wet is heel gek, want die zegt je mag 15% innen. En in sommige bedragen, hoe hoger het wordt, hoe minder het wordt. Maar maximaal 15%. Met een minimum van €40 trouwens. Dus als je een schuld heeft van €10, dan mag er minimaal €44. Daarom hebben sommige van jullie een factuur, dan denk je €40, dat het een minimum is. Dus dan weten jullie dat. Ja, heel goed. Ja, waarom niet? Ja, heel goed. Even kijken. Iris, heb jij daar een microfoon, zodat je naar de vraagsteller kan? Moet ik even wachten bij mijn vraag?
Ja, heel graag, want ze Ja, kunnen want jullie zou ik allemaal dat horen. even mogen Ja, en dan afmaken, dan kan ik die vraag beantwoorden. Maakt hij zijn antwoord... Wacht even orde. Hij maakt zijn antwoord even af en dan stel jij de in vraag. de wet staat, de WIC, de wet incassokosten, daar staat dat je 15% maximaal mag. En het tarief gaat steeds lager. Maar er staat geen sanctie op. Dus stel je voor, een incassobureau overtreedt dat. Ja, daar kom ik op. Op uw vraag, die ik zo hoor. Maar er staat geen sanctie op. Dus ze kunnen hun gang gaan. En elke keer als ik dan een incassobureau bel en zeg... hé, maar die kosten, hè, je hebt per ongeluk, neem ik aan, €300 te veel gerekend. Oh ja, nou ja, sorry, dat passen we aan. En er staat geen sanctie op. Dus ik denk dat je dat moet sanctioneren. Dat als dat te vaak gebeurt en stelselmatig... en als het een verdienmodel aan het worden is... dat je dat gewoon heel hard moet afstraffen. Net zoals je elke andere overtreding in ons land afstraft. Maar die sanctionering zit niet in het Gelijke wetsysteem. monniken, gelijke kappen. De vraag. Anti-incasso. Dat is wat jij doet. Nou, daarmee ben ik begonnen. Juist ook om aan te geven dat er een tegengeluid dient te zijn. Dat is 4 jaar geleden. En ik ben blij dat dat er nu ook is. Je ziet er met documentaire schuldig, met consewijzen. Daar heb ik ook aan mogen meewerken. Je ziet eindelijk dat er aandacht voor is. En dat mensen die in schulden zitten niet alleen maar de schuld krijgen. Maar dat we ook zien dat er ook aan de andere kant gewerkt moet worden. Wat is de vervolgvraag? Heb jij een verdienmodel in jouw bedrijf? Ja, en daarom ben ik ook begonnen om te zeggen... en ieder wie iets koopt of ieder wie een dienst afneemt... en dat geef ik ook aan mijn cliënten aan... dat moet je betalen. En we hebben het over de hoofdsom. Dit is gewoon commercieel. Nou ja, wat jij door de war haalt... Wacht even, je mag een vraag stellen, maar dan gaan we wel het antwoord afhoren en niet er ik doorheen maak er wel schreeuwen. een onderscheid in dat je een hoofdsom hebt. Dat is hetgeen wat je gekocht hebt, dienst die je hebt afgenomen. En op het moment dat iemand dat niet of niet op tijd kan betalen... dan is het voor velen een verdienmodel geworden... om ook de extra kosten, de incassokosten... om dat er bovenop te rekenen. En We gaan zo verder met de zaaldiscussie. Don, bedankt. Applausje voor Don. We hebben nog meer mensen maar willen praten. We spreken jou zo nog weer. Dus blijf in de buurt. Want ik wil wel eens even de cijfers en de wetenschap achter deze hele industrie horen. En daarvoor hebben we Gea Schonewille van het Nibud. Ja, applausje even. Gea, neem plaats. Ga zitten. Welkom. Fijn dat je er bent. Pak een microfoon. Ja, eerst dus even... Het Nibud, wat is dat ook alweer? Ja, het Nibud is een voorlichtingsinstituut. En we lichten voor over huishoudfinanciën. En dat gaat van pensioen tot zakgeldbedragen, van vermogenopbouw tot aan schulden. Ja, ik weet nog wel, vroeger ging mijn moeder wel eens checken. Nee hoor, jij hoeft niet meer zakgeld, want het Nibud zegt dat dit ongeveer de norm is. Dus ik heb wel altijd een beetje een soort haat-liefde gehouding gehad met het Nibud. Want jullie leggen eigenlijk ook al wel vaak bij mensen de vinger op de zere plek. Hè? Je moet meer sparen, je moet niet zoveel geld uitgeven. Ja. En wat doe jij daar precies? Ja, ik werk als onderzoeker bij het Nibud en ik richt me vooral op schulden en gedrag. En ja, ik doe dus onderzoek naar aantal mensen met schulden, betalingsachterstanden. Maar we kijken ook naar hoe kunnen we mensen helpen om schulden te voorkomen. Hoe kunnen we mensen helpen schulden te voorkomen? Kun je daar iets over vertellen? Hoe kun je dat voorkomen? Nou ja, we zien dat bijvoorbeeld mensen met een geordende administratie en die goed overzicht hebben over hun financiën minder kans maken op financiële problemen. En daarin proberen we dus hulpmiddelen te bieden. En daarnaast hebben we een website, zelfjeschuldenregelen.nl, waar mensen met beginnende schulden een aflosvoorstel kunnen maken. En zo hun schuldeisers kunnen aanschrijven, zo om erger te voorkomen eigenlijk. Ja, en je zegt van ja, je kijkt ook naar gedrag. Nu speelt de laatste tijd, dat moet je even uitleggen, want ik heb het niet helemaal helder voor de geest. Dat wanneer mensen in een moeilijke financiële situatie zitten of in de schulden, je eigenlijk kan zeggen dat hun IQ daalt of hun beoordelingsvermogen daalt. Klopt dat? Kan je nog iets over vertellen? Ja, ze gaan ander gedrag vertonen. Dat is eigenlijk de theorie van schaarste. Die zegt, als je een tekort hebt aan iets, dan ga je daarop focussen. En doordat je daarop focust, kan je minder goed concentreren op andere zaken. Je kan het eigenlijk vergelijken met als je een deadline hebt en je hebt tijd tekort.
dan kan je ontzettend goed focussen op dat wat af moet. Maar de rest om je heen, de wereld om je heen, vergeet je een beetje. En als je heel veel schulden hebt, dan focus je op vandaag rondkomen. Zorgen dat er eten op de plank komt. Morgen moeten de kinderen naar school. En ga je heel erg in het nu leven. En de lange termijn, dat is heel moeilijk om daarover na te denken. En vind je dat instanties voldoende rekening houden met het veranderende gedrag van mensen? Dat ze, wanneer ze schulden hebben, dus die theorie van schaarste in hun hoofd krijgen? Wordt daar rekening mee gehouden? Nou, er wordt steeds meer rekening mee gehouden. We zien dat vriendelijk incasseren eigenlijk een trend is geworden. Hè? Dat mensen met achterstanden opbellen en vragen van... ik zie dat je een achterstand hebt en kunnen we je ergens mee helpen? In plaats van nu betalen en een grote boete erbovenop. En dat helpt dus wel, ja. Denk je wel eens als je gevallen voorbij ziet komen... dat als je je even had verdiept, had je het kunnen weten dat dit niet werkt? Bijvoorbeeld in hoe bedrijven opereren. Er is een groot verschil tussen niet kunnen betalen en niet willen betalen. Mensen die niet willen betalen, daar kan je best een boete voor houden of een soort van pressiemiddel gebruiken, zodat ze wel gaan betalen. Maar bij mensen die niet kunnen betalen, is het eigenlijk gek om een boete te geven. Want van een kale kip kan je niet plukken eigenlijk, hè? Gea, bedankt. We zien je zo meteen terug, want dan gaan we met al onze voorgaande gasten nog even verder praten. Maar eerst zou ik weer willen vragen om het koor weer in de benen en ons die kerstspirit weer te brengen. Gea, bedankt. En wie weet er uit zijn hoofd wat jullie nu gaan zingen? Weet je dat? Weet je wat jullie nu gaan zingen? Mary's Boy Child. Mary's Boy Child. Nou, ze denkt het. We wachten het met jou af. Dames en heren, het gospelkoor All for One. Ik heb gehoord dat ze blut zijn als het toch over geld gaat. Omdat ze allemaal nieuwe pakjes hebben. Ik vind ze heel erg mooi. Gelukkig krijgen ze betaald voor dit optreden. Nog even applaus voor het koor.
Hartelijk dank. Nou, dames en heren, dat wordt een warme kerst. Ik voel het nu al. Ga weer zitten. We gaan even daar naar de andere kant van de zaal. Marianne, hoi. We staan verdwonjeren. Maar waar stierst u daar? Ik steer mij Anne Draaisma van Grendel Games. En Anne, omschrijf even in één zin Grendel Games. Ja, wij maken serious games. En dat is eigenlijk dat we gewoon spellen maken. De kracht van spellen gebruiken om andere dingen op te lossen dan alleen vermaak. Oké, want jullie maken maatschappelijke games. Ja. Waarom? Ja, echt omdat we geloven in die kracht. Dus, je kunt er zoveel meer mee dan alleen gewoon thuis op de bank zitten. Wij richten ons op zorg, op elektriciteit, water en op educatie en kinderen. En het is gewoon heel erg leuk om te zien dat je die spellen kunt inzetten om die kinderen verder te helpen of een bepaald probleem op te lossen. Dat geeft heel veel voldoening en dat maakt de wereld weer een stukje beter. Ja, want we hebben het hier vanavond over schulden. Ja. En jullie hebben een schuldpreventie-app. Ja. Hoe, wat? Vertel het. Nou, het is nog allemaal, het staat echt in de kinderschoenen. En we zijn net begonnen met het vooronderzoek. En waar wij ons eigenlijk willen op richten is dat zo'n 10 tot 20% van de bevolking zit in die categorie dat het in de problemen kan komen. Maar die groep is niet zichtbaar en die mensen zijn daarvan zichzelf ook niet van bewust. En wij willen nu de spel inzetten zodat mensen dat zelf kunnen realiseren. En die doelgroep zichtbaar te maken zodat ze hulp kunnen gaan zoeken. Of in ieder geval hulp kunnen vragen als ze dat willen. Heel snel nog even, jullie zochten nog proefpersonen? Ja, zeker. We zoeken proefpersonen, gezinnen met kinderen tussen de 8 en 14. Maar ook gezinnen die al te maken hebben met schulden en die graag zouden willen helpen. En wat moeten ze doen als ze proefpersoon willen worden? Nou, we hebben een artikel staan op de website, grendelgames.com. En daar ga je gewoon heen en dan kun je gewoon doorklikken en aanmelden als je daar interesse voor hebt. Goed, grendelgames.com dus. Volgens mij gaan wij terug naar Jacco. Jazeker. Dus ja, grendelgames.com. En als je het even niet kan onthouden of je bent laagtalig en je bent nu online, kan je ook even jezelf aanmelden in de stream. Ik hoorde trouwens van thuis dat sommige mensen zien gekke groene vlekken in de Facebook stream. Ik geef het maar even door. Misschien hoort iemand dat die daar verstand van heeft. We gaan even al onze gasten die we hier net hadden even eigenlijk weer terugvragen hier op het podium. Dat zijn Don, dat zijn Paul, dat is Geer, dat is Tariq en Nienke. Ja, kom maar weer even. En als het goed is er voor iedereen een microfoon. Neem plaats. Want we hebben jullie nu allemaal individueel gehoord. En bij Epen Up behandelen we alle kanten van een medaille. Pak allemaal maar even een mic. Don, wou ik nog wel even... Ja, Nienke komt er nog tussenin. Oh ja. Ja, dit is wel precies waar de bank aan elkaar zit. Dus zak niet dat langzamerhand alleen nog je overigens prachtige haar alleen nog maar daar te zien is. We doen dit even in het Nederlands, Nienke, want dan verstaat de rest het hier ook. Of verstaan jullie allemaal Fries? Nee, Fries is niet meer wat het ooit was. Wat het ooit was, hè? Ja. Nee. Na die ene vakantie in Sneek, ja. Maar Don, eigenlijk even met jou beginnen. De vraag kwam ook uit de zaal. Jij kan wel anti-incasso heten en zeggen ik neem het op. Maar ben jij ook niet eigenlijk een soort verkapte incassobureau of deurwaarder? En dat jij ook probeert te verdienen aan mensen met schulden? Dat was interessant. Vorige week was er een schuldenbijeenkomst. En toen was ik ook een van de gastsprekers. En ik zat met schuldhulpverleners, bewindvoerders, deurwaarders, noem maar op. En toen zei ik tegen iedereen, voor wat zelfreflectie, zei ik van, eigenlijk verdienen we allemaal aan schulden. Of je nou schuldhulpverlener bent, bewindvoerder, deurwaarder. Het is de schuldenproblematiek in Nederland is bijna een schuldenindustrie geworden. Hè? Dat wordt ook vaak genoemd. En dat maakt het ook zo jammer. Ik denk een van de dingen die we moeten doen is, en daar strijd ik ook voor, is om die onrechtmatige kosten. En dat zijn partijen die bepaalde zaken doordrukken totdat de procedures worden, zodat de kosten heel hoog worden. Laatst is er in het nieuws een partij geweest, Direct Pay, die dat ziet. Hele kleine bedragen, een factuur van de tandarts van 20, 30, 40 euro, gaat zo snel mogelijk naar de rechtbank, waardoor de kosten dan honderden euro's meer worden. Daar moeten we vanaf, want daar zit het verdienmodel niet meer in die factuur zelf,
maar eigenlijk in de oplopende incassokosten. En zo worden schulden inderdaad, zoals je aangeeft, een verdienmodel. Ik denk dat we daarvan af moeten, want ik ben het mee eens, te veel mensen verdienen aan schulden. Nienke, herken jij dit? Dat wat Don schetst, waar hij tegen strijdt, komen jullie dat tegen in het werk wat jullie doen? Ja, dat kom je zeker tegen. En wat ik ook heel erg zit te denken, waar we het nog niet over hebben gehad vanavond, is ook een groep, dat zijn de werkende armen. Kijk, wanneer je naar een advocaat gaat, dan moet je of heel veel geld hebben, of je kan, als je onder een bepaald inkomen zit, krijg je vergoeding. Maar er is ook een groep, die zit er net boven en die kunnen dat gewoon niet betalen. En daar maken we ook wel een beetje zorgen over. Dan denk ik, als jij echt voor je recht op wil komen, dan moet je echt heel veel geld hebben. Of inderdaad dat je een vergoeding krijgt. Dus ja. En Gea, jij zegt je bent wetenschapper. Je bestudeert het gedrag van mensen. Is het dan haast zo dat er een soort dark side Gea's zijn bij al die bureautjes en bedrijven die ook het gedrag van mensen bestuderen en daar dus gebruik van maken? Dus wetende van, ze hebben geen tijd om te lezen. Ze hebben geen tijd, wat Nienke zegt. Ze zijn net niet rijk genoeg om een advocaat te betalen en net niet arm genoeg om het vergoed te krijgen. Zie je dat zeg maar de schuldindustrie dat zich eigenlijk van precies hetzelfde weet als jij? Nou, dat zou ik zo eigenlijk niet durven zeggen. Dat weet ik ook niet op basis van onderzoek of iets dergelijks. Maar je ziet natuurlijk wel dat bedrijven ook goed gebruik maken van die kennis wat al even gezegd werd. Hè? Als het vakantiegeld is gestort of als de 13e maand is gestort, nou dan sturen we iemand erop af. Dat soort kennis wordt natuurlijk ook gebruikt en misschien ook wel misbruikt. Ja. Ik hoor dat we naar Iris gaan. Want Iris heeft een vraag die is gesteld op onze stream. Dus dat hebben mensen niet voor niks gedaan. Iris. Ja, dat klopt. Veel mensen reageren op de stream en roepen vooral anderen op om te kijken. Het zijn nu ongeveer 3000 mensen die even hebben aangehaakt. Heel fijn. Maar we hebben een vraag van Petra Boomsma. Als men schulden heeft, hoe kunnen ze dan het beste op het internet advies opzoeken? Nou, hoe kunnen we op het beste op internet advies gaan zoeken? Wie durft hier een antwoord op te gaan geven? Gea. Het Nibud zeker. Ja, het Nibud natuurlijk, ja. Nee, ik denk dat het heel afhankelijk is van wat voor type schulden het is. Want als het al aanzienlijke schulden zijn, dan zou ik eigenlijk zeggen, ga niet op het internet kijken, maar ga naar het wijkteam of naar het buurteam in de buurt of zoek elders hulp bij de gemeente. Omdat je echt niet te lang met schulden moet blijven zitten. En het is heel belangrijk om snel actie te ondernemen en dan is er nog wat aan te doen. Hele wijze. Heel wel interessant om aan te vullen, want ik ben maandag in Amsterdam geweest bij het armoedelectoraat op de school van Amsterdam. Daar zit Roeland van Geuns, die zit daarbij. En dat lectoraat is nu bezig om een soort portal te ontwikkelen, een tool. Ja, ik weet het ook allemaal niet. Om dit soort vragen te gaan beantwoorden. Want dat is nu wel veel meer gaande natuurlijk. Dat mensen via het internet wel informatie gaan zoeken. En ook, ze hadden een klein onderzoekje gedaan. En daaruit blijkt ook dat mensen gewoon heel graag anoniem tips willen. Het is ook wel wetenschappelijk onderzocht dat het gemiddeld 5 jaar duurt voordat mensen echt hulp gaan zoeken. Wanneer ze schulden hebben. Het was eigenlijk hier al zo. Hè? We stelden de vraag anoniem, hoeveel schuld heeft u? Maar toen ik ging vragen van wie heeft hem dan? Ja. Bleef het stil. Maar Jan, we hebben ook nog een vraag uit de zaal van Arend Wouwenaar. Arend, ga maar even staan, anders dan kan iedereen jou zien. Nou, weet je wat de armoede is van het hele systeem? Dat ik vaststel dat ik absoluut gezien de minste spreektijd heb gehad. Wat ik ook vaststel, is dat we de wetenschappen bijpakken, dat we de games pakken. En eigenlijk wordt daar helemaal bedacht, terwijl je het gewoon aan mij zou kunnen vragen. En laten we vaststellen, echte armoede is dat we nu 55 minuten verder zijn van de eerste 4 minuten. En eigenlijk heb ik nog geen gelegenheid gehad om jullie vragen te kunnen beantwoorden. Dus we kunnen er nog echt heel lang over praten, vanuit die hoek. Maar misschien is het gewoon veel makkelijker. Misschien moet je er af en toe even eentje bij trekken die het echt beleeft. En niet omheen praten, maar meepraten. Maar die stap moeten jullie schetsen, want ik was er al. Nou je hier toch bent, heb je een vraag voor ook iemand? De uitdaging is dat als ik nou in staat ben om te communiceren, wat moeten jullie dan leren, zodat we samen verder komen? Want misschien is het wel veel ingewikkelder. Misschien snap ik wel het systeem. Misschien snap ik wel dat ik een deurwaarder echt niet de tanden uit de mond sla. Maar wat ik vervelend vind, is dat ik vanavond hoor dat we in de hoek zitten van laaggeletterd. Misschien zijn ze agressief.
En misschien kunnen ze niet alles goed lezen. En die groep is er ook. Maar misschien hebben we het af en toe over verborgen armoede. En dat is namelijk waar het de hele avond over gaat. Er is een groep die zit op de rand van schulden. En misschien zit ik daar wel dichterbij. En misschien zou ik de vraag willen stellen: wat willen jullie van mij weten? En vraag maar op het e-mailadres. Paul. Dankjewel. Nou, ik ben het voor een gedeelte met Arend eens en niet helemaal. Ik wil hem absoluut niet in de hoek zetten van laaggeletterdheid. Waarom wij dat onderzoek doen is omdat we eigenlijk gewoon zien, en ik denk dat dat wel aansluit op jouw verhaal, is dat we eigenlijk een beetje los zijn geraakt van wat er op straat gebeurt. En als je dan onderzoekt, dan maak je het groot. Dan komen er cijfers. En dan wordt er weer eens een keer rekening mee gehouden. En inderdaad, gewoon met iemand praten is gewoon het beste. En dat is misschien wel een klein beetje het probleem van deze tijd. Dat overal procedures voor zijn. En dat we soms wel eens een keertje vergeten dat er een mens achter zit. En dat je soms in sommige gevallen misschien, nou ja, eens een keer moet zeggen, we moeten de randjes opzoeken. We moeten wat anders doen. En zo ken ik bijvoorbeeld de broertjes Ceder ook wel. Zij zijn een beetje de smeerolie, zeg maar, van als er soms iets gewoon wat moeizaam gaat. Ik heb een tijdje terug hebben we een zaak met ze gehad. Er was een energieleverancier, die wilde bij iemand de elektra afsluiten. De betreffende dame die was naar de broer van Don toe gegaan. En die wist met behulp van die met anti-incasso, wist dan die afsluiting te voorkomen. Eigenlijk heel gek, want dan zou je zeggen, zo'n procedure werkt niet. En soms is er dan een schop, een olifantenpadje, noem het maar iets, is nodig om te zorgen dat we weer een beetje normaal met elkaar kunnen omgaan. En dat ben ik wel met je eens, dat is een gebrek van deze tijd. Maar daar gaat het ook om. Je moet normaal met elkaar omgaan. Ja, en tegelijkertijd is het ook natuurlijk zo reëel moeten we ook zijn. Er zijn mensen die het geld wel hebben die het niet betalen. En je kan het niet in de ogen zien en zeggen, want dit is er eentje die in het ene vakje hoort en deze hoort in het andere vakje. Dat probeer je boven tafel te krijgen en dat lukt niet altijd 1, 2, 3. Ik wil even naar de toekomst toe, want dan hebben we het over de studenten. Jij hebt nu dit vanavond zo gehoord. Je hebt ook gezegd dat de grootste zorg van studenten, terwijl ze studeren, zijn al de financiën. Misschien niet alleen maar van kan ik nog wel op stap, maar echt radicaal de financiën. Als jonge mensen vanaf hun 18e opeens met een schuld worden opgezadeld, roegt zich die ook terug moet. Denk je dat het ook dat ze dan een soort fatalistisch worden en eventueel gaan zeggen, ach, ik ga ook maar weer verder doorlenen, ik heb er toch al veel schuld. Zie je ook die mentaliteit? Dat dus eigenlijk dan wordt gedacht, nou ja, dan moet het maar zo. Dat zien we zeker terug. En dat begint eigenlijk niet vanaf je 18e. Maar er zijn ook genoeg jongeren die al vanaf de 16e van de middelbare school afgaan. Die naar bijvoorbeeld mbo gaan of al met een hbo-opleiding beginnen. En dan dus ook al volop mogen lenen, zonder dat ouders bijvoorbeeld kunnen zien hoeveel er geleend wordt. Dus nou ja, dat vinden we zelf ook nog een beetje lastig. En daar zijn we ook over aan het nadenken. Zouden ouders dan mogen kunnen meekijken? Maar wat me misschien nog wel meer stoort, is dat we het heel normaal zijn gaan vinden dat je leent. En hoe kan je dat nou doorbreken? Hoe zou je dat nou kunnen doorbreken? Nou ja, wij zijn dus altijd tegen het leenstelsel geweest. En dat klinkt heel typisch. Natuurlijk is de studentenvakbond tegen een leenstelsel. Maar dat zit hem ook echt op het niveau dat we eerst verwachten we, zeg maar 30 jaar geleden, verwachten van studenten dat het allemaal zelfstandige mensen zouden zijn. Vervolgens werd gedacht van nee, het moeten presterende mensen zijn. Hè? Als je een studie haalt, dan heb je je beurs wel verdiend. Maar nu gaan we er eigenlijk van uit, maak schulden. En dat moet zich op een lange termijn, op 35 jaar tijd moet je die studie wel terug kunnen verdienen. En ik denk dat dat de verkeerde mentaliteit is om jonge mensen hun eerste jaren als volwassenen mee in het leven te laten gaan. En het tweede, wat denk ik echt moet veranderen, is het besef dat we met z'n allen veel meer schuld hebben dan we durven toegeven. En dat was eigenlijk je poll die in het begin deed, die we wel allemaal braaf hebben ingevuld. En wel hebben ingevuld dat we een heel groot gedeelte van de zaal tot €50.000 schuld hebben. Ik heb een studieschuld van €20.000. En ik doe niet altijd mijn waterbelasting aangifte en dat soort dingen. En dan zie ik voor die tweede keer die brief en dan denk ik, oh ja, ik moet hem echt openmaken. Maar vandaag even niet. Volgens mij mogen we daar meer open over zijn. En zouden dat als samenleving ook veel meer met elkaar moeten bediscussiëren. Hartelijk bedankt. Heel interessant. We kunnen hier nog heel veel langer over doorpraten, maar
Ja, we zijn ook alweer een beetje aan het einde van de tijd. Ik wil je in ieder geval allemaal hartelijk bedanken voor jullie komst. Ik vind de meest interessante observatie inderdaad, Don, dat je heel eerlijk zegt van... ja, er is zo'n schuldenindustrie ontstaan, ook op dat congres. Dat hele congres bestaat bij de gratie van dat die schulden er zijn. Dat maakt het dubbel. Ik hoop dat die menselijke maat, die eigenlijk door jullie allemaal toch wel wordt aangegeven... dat die weer nodig is, zeker door de mensen wie het aangaat, Arend... dat die ook mag terug in het beseffen komt... En fuck die eikels die aan de deur komen en zich niet aan de regels houden. Dus Don, strijd door. En Paul blijft dan het goede voorbeeld geven. Allemaal bedankt. Nog even een applausje. Blijf nog even zitten. Want we gaan even naar de overkant. Want we dachten het is kerst. Dus het zou fijn zijn als we ook met een kerstgedachte naar huis gaan. En daarvoor staat er voor ons klaar Peter Vermaat. Verhalen vertellen dichter gaat ook voor hier in de Titus Brandsma parochie. En die heeft nagedacht over het thema en sluit daarvoor met ons af met een kerstgedachte. Ja, of het zo'n mooie kerstgedachte is, weet ik niet hoor. Want de emotie loopt natuurlijk hoog op als het gaat over schulden. We kennen allemaal nog wel het oude Monopoly-spel. Dat was het eerste game eigenlijk al. En dan had je zo'n mooi hotelletje op Vreeburg staan. Maar dan kwam je op dat kring van Kalverstraat terecht. En dan moest je jouw hotelletje van Vreeburg eraf halen. En dat betekende eigenlijk voor jou het einde van het spel. En de anderen maar roepen, je kunt nog wel van me lenen, maar er was eigenlijk niks meer aan. Je wilde dat de kaarten opnieuw geschud werden, zodat je opnieuw mocht beginnen. Nu, in het oude Israël, dat is een stukje kerstgedachte, was de regel dat je 1 keer in de 50 jaar met een schone lei opnieuw mocht beginnen. 1 keer in je mensenleven mocht je namelijk, werden de kaarten opnieuw geschud en mocht je zonder schulden een herstart hebben. En wat zou het mooi zijn als dat opnieuw weer ingevoerd zou worden. Het is in het oude Israël ook alleen maar bij een idee gebleven, want de rijken wilden er niet aan. En toch is geld eigenlijk een heel raar ding. Ik heb ooit van een kastelein gehoord, het was nog in het gulden tijdperk van hier in Friesland. Er kwam op een dag bij hem een man uit Rotterdam, die wilde een kamer. En hij kreeg sleutels en ik kwam even later terug. En hij zei, ja meneer, zei hij, mensen zijn niet te vertrouwen. Kijk, kunt u dit briefje van 1000 in uw kluis verbergen? Want je weet maar nooit. En ik noem maar voor het gemak Piet. Piet pakte dat briefje van 1000 en hij ging naar de keuken. En hij hield dat tegen het licht in de keuken. En zijn vrouw zei, wat heb je daar? Nou, zit een briefje van 1000. Hoe kom je eraan? Nou, heb ik van die Rotterdammer gekregen, die nieuwe gast. En dat moet ik eigenlijk in de kluis bewaren, want morgen komt hij het weer ophalen. Waarop Marie zegt, nee jongen, geld moet je niet bewaren, geld moet rollen. Betaal de schilder ervan, die vorige week geweest is. Ze zijn we tenminste van die schuld af. Dus Piet pakt het fietsje, gaat naar Henk Kwast, zal ik maar zeggen. En de schilder, ja, ik kan geen namen noemen. En hij belt aan en hij zegt, ik kom de rekening betalen, 1000 gulden. En Henk Kwast, blij, loopt naar binnen en zegt tegen zijn vrouw Hannie, goh, dat geld is nou al betaald. Nou, zegt Hannie, dan kunnen we misschien eindelijk een keer die notaris afbetalen, want er staan we al 2 jaar bij in het krijt. Dus Henk naar de notaris en hij komt eraan om 5:30 en hij geeft dat briefje van 1000 aan die notaris. Ik kom eindelijk mijn schuld betalen. En de notaris is verbaasd. Hij loopt het huis in en zegt, godelief, die schilder heeft eindelijk betaald. Ik had het al weggeboekt als oninbaar. Dat is een meevaller. Hey, bel de kinderen en de kleinkinderen, dan houden we een etentje bij Piet Boens. Zo heette die kastelein. En ze bestellen een tafel om 8:00 en ze eten daar met de kleine 20 man. En om 11:30 wordt er afgerekend. Het is 1000 gulden. Dat Piet blij, hij heeft weer een briefje van 1000 in zijn kluis. En de volgende dag komt die Rotterdammer en die vraagt om dat geld. En Piet zegt, ja, ik heb het heel goed bewaard. En hij pakt dat briefje van 1000. En die Rotterdammer die begint een beetje raar te lachen. Die houdt dat onder het licht van de tap. En begint voor de verbijsterde ogen van Piet het briefje in 100 stukjes te scheuren. En Piet zegt, wat doe je nou? Ach meneer, het was vals. Geintje, geintje. Ja, de moraal mag je zelf bedenken. Geld is een bijzonder raar ding. Maar in de werkelijkheid ligt het vaak anders. Daarom sluit ik af met het gedicht Schulden. Nog jong was Monopoly een mooi spel. Waar winst, verlies en schuld onschuldig waren. De wreedheid van het leven drong niet door. Je kon nog lachen om een dwangbevel.
Verdwenen is die lach, nu je verlaten door lief en werk, van gas en licht verstoken, door stress blokkeert. En goede raad soms zelfs je schuld vergroot. Het regent door de gaten. Alles staat op de tocht. Er wordt gebeld. Klapperende deuren. Een raam slaat dicht. De deurwaarder. Nooit iets gehad met hem. Ondaan verdwaal je in een mijnenveld. Bestookt met vragen komt de schaamte op. De angst. Je krijgt geen hap meer door je strot. Dank. Dankjewel, Peter Vermaat. Bedankt voor deze kerstgedachten die we allemaal mee kunnen nemen. Het koor voor een laatste keer. Het dak eraf. Applaus, hartelijk bedankt. Fijne feestdagen. Ja,
Ja, en voordat wij afsluiten willen wij natuurlijk het publiek nog even heel erg bedanken. Want we hebben de Friese Pop Awards publiekprijs won. My Open Up, daar mag best wel verklapt worden. Ik voor je als publiek, dankjewel voor het stemmen. Ja, absoluut. En wij binden 3 januari weer. Dan hebben we schaatsen in de literatuur, reetrieden in de literatuur. Al je bekende sportjournalisten en auteurs die het hun favoriete schaatsverhaal voorlezen komen. Die maakt je morgen bekend. Vanaf 3 januari dan ben we er elke week ben we er dan online en hier in Neushoorn. Kemper zit er nog onder bar. Die heeft nog een soort anti-incasso wc-rollen. Maar daar mag je aan. Helemaal even zijn. Koor bedankt, mensen bedankt. En ons de orenwieken. Applaus voor jezelf.